Wat is het meest oostelijke punt van Zeeland? We zetten koers richting deskundige. Mijn naam is Lennart Huisman. Ik ben geodetisch ingenieur en ik werk bij het kadaster. En ik ben verantwoordelijk voor het coördinaat-referentiestelsel van Nederland. Ik hoor het al. U bent deskundig. Kunt u het antwoord op deze vraag dan geven? Dat kan ik. Om naar het meest oostelijke puntje van Zeeland te gaan, moeten we alleen wel een stukje die kant op lopen. Laten we de deskundige vooral niet uit het oog verliezen. Ik zie de toren van Bergen op Zoom, ik zie de Kreekeraksluizen, ik zie Rilland, ik zie het Belgische Doel. Dan moet die kant op het meest oostelijke puntje van Zeeland zijn. Ligt hier de oplossing van ons raadsel? Greppel, verlengde van de dijk. Hier is het meest oostelijke punt van Zeeland. Wij hebben een kader precies om de provincie heen gepast, dat het net aan de provinciegrenzen raakt. En waar het kader de provinciegrens raakt of snijdt, daar is het meest oostelijke en aan het zuiden het meest zuidelijke of het meest noordelijke of het meest westelijke puntje van de provincie. Doe ik een stap naar rechts, dan sta ik in Brabant. Doe ik een stap naar links, dan sta ik in België. En nu ben ik weer terug in Zeeland. Goed om te weten, maar waarom hoort het bij het Zeeuws DNA? Nou, dit is de grens van de provincie Zeeland met Brabant en België. Een grens bakent iets af. Het bakent af wat van ons is. Je ontleent je identiteit eraan. En daarom hoort het tot het DNA van Zeeland. Dat is mooi. Toevoegen aan de database.